Een walm van frituurvet juist in de Salomon Levi-stritten in de Westereen. Daar was de allereerste editie van het WK frikandellen eten houden. Ja, het West-Trainer-kampioenschap. Geen wereldkampioenschap, het West-Trainer-kampioenschap. Wie wordt wat verwarring wij bepalen, maar het is geen WK. West-Trainer-kampioenschap, dat is uiteindelijk een WK. Aan tafel zitten 15 ropige deelnemers. Van jong tot wat ouder. Ik zei, wat gebeurt er hier dan? Nou, ze een frikadel eten. Nou, ik ben heel aan een frikadel, man. Ik ga leren een kroketje maken. Ik zei, kind ik kroketten worden? Nee, dat kon niet. Nou, ik zei, maar doe mij. Nou, dus zit ik hier. Iedereen krijgt in principe een frikadel en dan gaan ze de handjes onder de tafel. Als ze dan net omkomen. En dan krijgen ze 4 minuten de tijd om op te eten. En lukt het binnen die 4 minuten net, ja, dan lezen ze eruit. En om klokslag 8 uur kan het feest los. Je bent de opzichter, wat Joert? Ik ken het zo bij het eten en dan hadden we jury maken. Ik ben de jury. Wat is de taak van de jury, Joert? Ik moet ze nou letten in de gaten houden dat het lelijk doen. Zitten er wel wat valspelers bij? Nog net, op je hal en overvallen nog. Die shirt er wat beroerd uit. Ja, ik heb een beetje te volle gewoon. En wat is te volle? Ja, genoeg. Hoe volle hast er gewoon dan? Gewoon of zo. Maar ik krijg ook al volle verraden thuis, maar... Dat is ik net zo toek. Nee, dat is net zo toek, nee. Hoe dat? Ja, toen ik honger. En nou net meer. Nee. Nou best ik nog honger. Hoe gaat dat nou, hè? Ja, mooi. Hoe volle hast er gewoon? Hoeveel hebben we gewoon? Zo. En hoeveel is die? Ah, mooi. Ik ken er wel meer in. Volle kinderen in. En 15 tegelijk hebben bakken. Ja. Dan kun je het wel wat bijhouden? Ja, dan is het beter houden. Ja, 4 minuutjes bakken, dus dat gaat goed. Ze mag ze er nou wel uithalen, dus goed best. Maar net verbanen. Nee, dat mag we net hebben. Dik 2 uur later had er een wieren keelslag plakvoen. De meesten vielen haar na 15 frikandellen net goed meer. Uiteindelijk binnen er 2 trosetten zoer. Maar na 18 frikandellen is er maar 1 winnaar. Van het lokweesje met de titel. Ja, bedankt. Hoe veelst die nou? Ja, slecht. Wat veelst? Misselijk. Maar ik ben wel blij dat ik won heb. Wat wie nou die tactiek? Nou, weinig saus. Ga je even ontrekken in je west? Hast euro kilo frikandel. Net best.